Hallo allemaal en welkom bij weer een nieuwe vlog. In deze vlog ga ik beginnen eventjes met een chiquelrol. Ik heb namelijk weer leuke nieuwe items binnengekregen die helemaal herfstig en nou ja, perfect voor de winter ook zijn. Op de achtergrond horen jullie Eli, die is bezig met het maken van een cheesecake die hopelijk heel lekker gaat worden. Ik krijg ook een stukje. Met de code SHARISSA20 krijg je 20% korting op de hele collectie, behalve sale en swimwear. Wat super fijn is, is dat het distributiecentrum zich in Nederland bevindt en dat je daarom het pakketje heel snel binnen hebt. Dus dat vind ik altijd heel erg chill en chiquel. Dus ik ga jullie nu eventjes laten zien welke items ik allemaal heb uitgezocht. En ik ga het eventjes met jullie passen. En uiteraard laat ik ook weten welke maat ik heb gekozen. En ik zal het ook onderin in de beschrijving eventjes neerzetten. Het eerste item is dit mega cute leuke truitje met bunnies erop. Het is een one size. Ik hoop dat hij niet jeukt en ik hoop dat hij past en dat hij een beetje leuk valt. Ik test het altijd bij mijn nek. Volgens mij is het niet een kriebeltrui. Dus dat is top. Ik vind het echt mega cute. Love it. Uiteraard niet op deze broek, maar... wel mega leuk. Oeh. Ja, volgens mij valt hij gewoon helemaal goed. Ook de mouwen zijn top. Ik heb normaal gesproken dus een maat 36 of een S. Soms een M. Het ligt er een beetje aan hoe het valt. Maar daarmee moet je het dus een beetje vergelijken. Dus 36 en hij valt zo. Dus hij valt niet super strak. Hij is gewoon prima. En hij kriebelt niet. Dus dat is top. Ik kan namelijk echt niet tegen wol. Dus dat is item 1. Item 2. Is deze trui. Ik vind vooral de kleur echt geweldig. Ik heb namelijk ook een heel leuk rokje. Ooit vintage geshopt. Deze. Een kokerrok met echt zo'n hele leuke gouden knoop. Nou, volgens mij past dit perfect bij elkaar. Ja. Echt letterlijk perfect. Oké, ik heb deze trui dus ook al een beetje in het beige. Deze is wel echt huge. En ook zeg maar de mouwen is eigenlijk best wel lang. Maar je moet hem dan gewoon een beetje zo dragen natuurlijk. En in je broek ook. Dan wil je hem een beetje zo intakken. En dan zit hij lekker oversized. Helemaal leuk. Of dus op zo'n rokje. En dan ook zeg maar. Ja, I love it. Dus dat is item dos. Dan heb ik een turtleneck in het beige. Ik heb hem ook in het zwart gekozen in maat S. Eigenlijk allebei in maat S. Ik ben heel benieuwd hoe deze gaat vallen. Ik vind dit materiaal echt top. En je kan het overal onderdragen. En dat vind ik vooral het fijne aan turtlenecks. Ach ja, love it. Dit is dus de stof, nogmaals. Ik weet niet of je het goed kan zien. En dan ook nog in het zwart, wat ik ook nog even laten zien. En deze staat wel ook mega leuk op deze broek. Dan het laatste item. En dit is de laatste top. Hij heeft dus een beetje zo'n asymmetrische... hoe noem je dat? Neklijn? Hoe noem je dit nou? Nou ja. Het is hier dus asymmetrisch. Het enige wat ik dus zie is... nou ja, wat je dus al verwacht. Dat je BH er een beetje onderuit komt. Ik heb nu zo'n BH hemdje aan. Ik weet niet of je dit kan wegwerken. Het is op zich ook weer niet heel storend. Als je hem een beetje zo omhoog draagt, dan zie je het in principe niet. Het is een heel fijn stofje ook. Het is echt een beetje een knit stofje. En de kleur, ik weet niet of jullie het goed kunnen zien, maar is een beetje lila.
Dus dat waren de items. Super leuk. Ook deze broek trouwens. Super leuk. Nogmaals, met Charissa 20 krijg je 20% korting op de hele collectie. Behalve swimwear en zil. En dan gaan we nu door naar de vlog. Oké, ik zit al klaar met mijn jas aan. Want ik ga nog even naar de supermarkt om boter te halen. Voor mijn bananenbrood. Super veel zin in. Ik heb vandaag deze look aan. Mijn trui van Chiquel. Deze broek met strijp. Krijtstreepje van Naked. Deze ketting is vintage. En deze riem is ook vintage. Ja. Oh, deze jas trouwens ook. Ik ben al echt de hele dag aan het editen. En nou zie ik ook nog eens dat één video geen inkomsten kan genereren. Dus zeg maar door advertenties. Zeg maar een klein beetje wat ik daarmee verdien hoor. Maar toch. Vanwege echt 20 seconden of zo van een muziekje wat werd gedraaid tijdens een modeshow. Dat je echt denkt. Mensen maken complete tutorials van muziek. En dit mag dan niet. Echt. Ik snap er echt helemaal niks van hoe mensen dat doen. Maar goed. Ik ga kijken hoe ik dat nog even ga fixen. Maar ik ga denk ik eerst even naar de supermarkt. En heb ik dat in ieder geval gehad. En ik ga een leuke film kijken op Netflix. Mijn ouders hebben hem al gezien. Hij heet Anna. Ik kan niet wachten. Maar eerst naar de supermarkt. Oké, ik loop nu mijn keuken in. En het ruikt zo lekker. Oh my god. Niet normaal. Want er staat er weer een bananenbrood in. De oven. Letterlijk, ik film dit. En ik hoor ping. En net dat moment staat er niet op. Maar hij is dus net klaar. Het is echt. Ik voel dat soort dingen. Ik zal jullie even laten zien hoe die is geworden. Het enige punt is dat ik vergeten ben om de cakevorm in te vetten. Ja. Dus ik weet helemaal niet hoe die eruit gaat komen en of die eruit gaat komen. Maar goed. Daarnaast heb ik een biefstuk hier liggen. Die ligt echt al een half uur buiten de koelkast. Hij is nog steeds koel. Maar goed. Ik ga even wat groente opbakken. Mijn zoete aardappel. En dan lekker mijn biefstukje bakken. En dan heb ik mijn bananenbroodje als toetje. Heerlijk. Tadaa. Oh, hij is weer zo pretty geworden. Niet normaal. Hij sist nog helemaal na. Hoor je dat? En het bananenbrood is gelukt. Again. Lekker met een kopje slaap lekker thee. Oké, ik loop net uit de sportschool om. Want ik heb weer een arm workout gedaan. Ik zal het trouwens even de lucht laten zien, want die is echt niet best. Dit is dus de lucht. En ik moet nog boodschappen doen. Ik zie trouwens dat er een schroefje van het schermpje van mijn camera weg is. Ik hoop dat hij in mijn tas zit, dat ik hem er nog op kan schroeven. Maar het schermpje wat je dus omhoog klapt, dat zit nu los. Dus dat is een beetje irritant. Maar goed, ik heb net schouders getraind. Er is een lekkere workout gehad. En ik heb gisteren al een soepje gemaakt. Dus die ga ik even lekker eten als ik thuis ben. Ik haal bij de supermarkt nog even paturin. En dan neem ik dat lekker met een boterham. En dan mijn rode linzensoep. Heerlijk. Ik heb trouwens echt de tip. Zo'n soeppakket bij Picnic. Je hebt ook soeppakketten bij de Albert Heijn trouwens. Maar bij Picnic zijn ze ongeveer 4 euro. En die pakketten die zijn voor 4 tot 6 personen. Dus het is ook echt best wel een grote hoeveelheid. Ik heb denk ik 2 koppen ingevroren. En ik heb voor, ik denk 3-4 koppen in mijn koelkast. En ik heb er al 2 koppen uitgehaald. Dus je maakt echt best wel veel. Dus dat is heel chill. Dus dat is een goede tip. Ja, even naar de appie. En dan lekker eten. Naar huis. Oh, die lucht, jongens. Een hele goede morgen. Ik heb al helemaal make-up op. Deze trui en deze look is heel even, denk ik, tijdelijk. Ik weet nog niet of ik dit aanhoud namelijk. Maar goed, anyway. Ik heb gisteren niet echt meer gevlogd. I'm sorry. Dus het was echt sportschoolregen-ish. Nog niet, trouwens. En daarna niks meer. Het regende dus echt mega hard. Het was echt
insane. En ik liep er middenin en ik moest nog dingen halen natuurlijk bij de supermarkt. Maar goed, het is allemaal gelukt. Ik overleef. Ik heb het overleefd. Ik leef nog. Vandaag is best wel een drukke dag. Onverwacht eigenlijk. Want alles is zeg maar gisteren gepland. En het was totaal ongepland voor mij. En onverwacht voor mij. Maar goed, ik stond dus op de wachtlijst van een krullenkapper. Ik had hem eigenlijk over een paar weekjes pas. Maar ik dacht, ja, het is ongeveer een kwartiertje van mijn huis. Dus ik kan er best wel snel zijn. En ik was zoiets van, hoe eerder, hoe beter. Dan heb ik het, al, ja, heb ik het maar weer gehad. Dus ik werd ineens gebeld van, we hebben een plekje vrijgekregen, kan je nog? Dus ik ga om 11 uur naar de kapper. Het is nu 8:30 en het is dinsdag. Echt die dagen. Dinsdag. En vanmiddag ga ik naar Dr. Smile. En dat is iets waar ik best wel enthousiast over ben. Maar daar ga ik jullie dan wat meer over vertellen. Nu nog eventjes niet. Dus ik neem jullie lekker mee. Het is in ieder geval allemaal heel leuk. En ik kan niet wachten om het allemaal te laten zien. Voor nu ga ik nog even snel wat werk doen. Ik denk dat ik eventjes tot 9:45 werk. En dan daarna ga ik me klaarmaken. En dan ga ik erheen. Okay. Ik heb de look alweer verwisseld. Dit is de look. Dit is dat truitje van Zara die ik een hele tijd terug had gekocht. Hij was echt ziek afgeprijsd. Ik denk zomaar iets van 80% korting. En ik heb hem voor iets van 3 of 4 euro geloof ik. Dit is obviously fake. Maar het voelt wel heel lekker zacht. En het is een licht gekropt. Maar eigenlijk precies goed. En deze broek is een beetje high waist. Van de Mango. Dus ja, perfect. Nou, mijn haar wordt dan geknipt. Het enige wat ik dus niet zo goed weet is of het handig is om dit aan te hebben als je haar inderdaad wordt geknipt. Want dan gaat het misschien in mijn hoodie zitten. Dus misschien beter als ik naar Dr. Smile ga. Maar ik hou het voor nu heel eventjes aan. En dan ga ik er nog even over brainstormen wat het handigst is. Oké, okay, mijn haar is geknipt en het zit weer helemaal lekker healthy in de krul. Love it. Ach, het regent nog steeds, echt verschrikkelijk. Maar goed, nu even naar huis en dan naar Dr. Smile. Even slof gekocht voor Ellie, want ze heeft geen slofjes meer. Nee, ze zijn echt mega cute. Ik heb even een andere jas aangedaan. Och, deze jas is zo lekker warm en zacht. Echt heerlijk. Ik was ook heel lang al op zoek naar lichte trenchcoat, dus ik ben hier heel blij mee. En dit heerlijke topje, truitje van de Zara. Ook echt mega leuk. En het lijkt als een soort bontkraag, maar het is dus met capuchon. Ja, love it. Ik ben heel erg benieuwd. Ik neem jullie lekker mee naar mijn afspraak. Nou, ik zie hem al. Ik zal het jullie even laten zien. Dit is namelijk de flagship store van Dr. Smile. Het is vandaag donderdag en ik heb mijn heerlijke chiquelle trui aangedaan. Ik heb hem gecombineerd met deze streepjesbroek. Wel een beetje zomers misschien. Oh, en deze riem trouwens. Wel een beetje zomers, maar ja, I like it. Gewoon nog niet helemaal full wintermode, zeg maar. Want deze trui is wel vrij, nou ja, herfstwinterig. Maar door hem dan te combineren met een lichte broek is hij zeg maar perfect voor de herfst. En in de winter ga ik wat donkerder. Ik weet niet, op de een of andere manier past dat dan meer bij mijn mood ofzo. Deze riem heb ik vintage. Deze broek is ook vintage. Ik ga het denk ik combineren met leuke cowboylaarsjes van Naked. Die heb ik ook in het groen. En qua sieraden, wacht. Qua sieraden heb ik gekozen voor zilveren oorbellen. En dan deze leuke, ja, het is een beetje roze goud met zilver ketting van Skagen. En dan deze armband, ook van Skagen.
En ook dat rosé goud zilver. Dus het is zeg maar een hele set. Ik heb er ook nog allemaal oorbellen bij en zo. Maar ik heb nu voor deze gekozen. En dan make-up. En dan hebben we de hele look gehad maar meteen. Mijn oogschaduw is van Catrice. Dat is echt een heel mooi setje. Of een heel mooi paletje bedoel ik. Ik heb hem wel eens eerder laten zien. Deze lipkleur heet... Ik heb hem er maar meteen even bij gepakt. Hij heet Chic. Chic en hij is van NYX Cosmetics. En ik weet niet of hij scherp gaat stellen. Maar... Nee. Zo irritant. Maar goed, dat is dus de kleur die op mijn lippen zit. Ik vind het een hele mooie kleur. Ik heb hem weer teruggevonden. Ik ben er helemaal, helemaal blij mee. Dat. Ik ga eventjes werken. Ik heb zo een call ook. En daarna heb ik een afspraak bij de tandarts. En... Oh ja, daarna ga ik mijn camera even wegbrengen. Even laten fixen. Het schroefje laten fixen. En vanmiddag, als het goed is, heb ik een afspraak met Dosje. Ook gezellig. Dus dat. Ik heb weer een lekker drukke dag. Maar ik neem hier weer gezellig mee. En ik hoop dat het droog blijft. Het is nu echt perfect weer. En gisteren heeft het echt de hele dag geregend. Dus duim met me mee. Oké, ik ben onderweg naar Dolce. Ik heb niet heel veel gefilmd vandaag. Want eigenlijk gingen geen van mijn afspraken door. Dus de tandarts ging niet door. Ik heb ook besloten om mijn camera toch niet langs te brengen bij de camera shop. Omdat ik hem dan echt een week kwijt ben. En mijn vader die... Ja, die is het allerbeste met dingen repareren. Dus die zei ook al van nou, breng hem maar naar mij en dan kijk ik er wel naar. Dus dat heb ik eigenlijk liever. Ja, dus dat. Ik heb een ui mee en een paprika mee. Want Dosje die gaat lekker een pastaatje maken. En ze had geen ui meer. Dus die heb ik even meegenomen. Ik heb ook even een andere broek aangedaan. Even een wat chillere... broek. Deze voelt echt een beetje als een soort ja, legging of zo. Dus dat is lekker. Ja, dus lekker eten, filmpje kijken, gezellig bijkletsen. Ik neem jullie weer gezellig mee. Dolce zit lekker. Wat ben je aan het doen? Voor de allereerste keer ben ik op een dating app aan het kijken. Ja, op jouw dating app. Ja. Dus ik ben een jongens voor jou aan het selecteren. Maar dit is leuk. Ik weet niet waarom ik dit moet. Dit is fantastisch. Ja, hè? Dating apps, theetje en die. Wil je ook al? Die speculaas? Ja. Oké. Okay. Ik ben met Elie bij Le Pain. Ze heeft lekker wat te eten. Ik heb thuis al gegeten, dus ik heb alleen even een chai latte genomen. Super gezellig, want ik had niet verwacht dat ik vandaag ergens heen zou gaan. Weet je zo. Ja, veel gezelliger. Een betere manier om je zaterdag te spenderen. Ik heb vanochtend eventjes schoongemaakt. En vanavond ga ik naar een feestje. Vanavond dus naar Latin District. Van 12 tot 5, niet normaal. En deze, ongelooflijk lieverd, die heeft dus voorgesteld om mij weer op te komen halen. Super lief. Dus daar hoef ik me ook geen zorgen over te maken. En nu, geniet van mijn chai. Ik heb me helemaal opgemaakt. Maar ik moet alleen nog even lipstift opdoen. En dan moet ik me aankleden. Ik heb nu even mijn ochtendjas aan. Het is 10 uur 's avonds en normaal gesproken zou ik nu naar bed gaan. En nu ben ik me dus klaar aan het maken om uit te gaan. Ja, ik moet er nog even aan wennen. Hashtag oma. Maar goed, ik heb er wel heel veel zin in. En het wordt ook heel erg leuk, denk ik. Hoop ik. Jawel. Vast wel. Ik heb in ieder geval super veel zin om te dansen. Ik heb lekker pasta gegeten, dus ik heb even iets van carbs om op te kunnen dansen. Oké, dit is de look. Lekker black onderkant en dan deze superleuke body. En mooie zilveren oorbellen. Ik denk dat ik geen ketting doe. Ja, met dansen en zo is dat toch niet heel erg chill. Ik zal jullie nog even een close-up laten zien van mijn make-up look.
En dit is de make-up look. Mijn haar is lekker fluff. Ja, ik ben helemaal tevreden. Dus nu onderweg naar Latin District. Ik ben weer thuis. Ik heb niet echt veel gefilmd. Vooral gewoon lekker genoten en lekker gedanst. En het was super leuk. Ik vind de feestjes van Fiesta Macumba, om heel eerlijk te zijn, wel veel leuker. Leukere sfeer, leukere mensen. Dit was niet helemaal mijn publiek. En dat hadden Hinoka en Elvira eigenlijk ook. Maar goed, desondanks toch wel leuk kunnen dansen. Ja, we waren om 3 uur ongeveer terug. Of nee, om 3 uur waren we klaar. Ik was denk ik rond 4:30 of zo was ik terug. Heeft Elie me heel lief opgehaald. Daarna nog even gedoucht. En toen lekker gaan slapen. En nu ga ik proberen om een enorme hoeveelheid kleding weer mee te nemen naar mijn ouders. Want die zijn maandag 32 jaar getrouwd. En dat gaan we vanavond even vieren. Dus ja, ik vind het heel lastig wat ik aan moet doen. Want ik wil iets wat wel een beetje leuk is en basic is. Mijn camera is weer gemaakt. Mijn vader heeft het voor me gemaakt. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Ik ben een beetje bij mijn ouders geweest. En ik heb eigenlijk helemaal niet gevlogd. Het was super gezellig. Weer even helemaal bijgekomen. Ook weer lekker gevintage shopt met mam. Dus dat zal ik jullie ook nog even laten zien. Wat ik allemaal voor leuke dingen heb gekocht. Want ach, ik heb weer echt te leuke dingen gescoord. Ik ben echt gek op vintage shoppen. En ja, dat dan vervolgens combineren met alle items die ik al had. En met nieuwe items. En met designer items. Je kan er echt van alles mee. Dus ja, love vintage. Ik heb eventjes een masker in mijn haar gedaan. Een krulmasker. Of ja, masker voor krullend haar. Hoe je het wil noemen. Ik had het gekocht bij de Action. Ik zag het staan. Ik dacht, nou, laat ik het eens even proberen. Dus straks meer daarover. En ik ga nu eventjes een lekkere scrub opdoen. Daarna een maskertje. Dan ga ik dit eruit wassen. En dan ga ik lekker crèmetjes opdoen. En nog even mijn nagels lakken. Ik had namelijk een heel leuk pakketje gekregen. Met allemaal, ja, een beetje bijzondere nagellakkleuren. Van dit merk. Dan zal ik even snel laten zien welke kleurtjes. Dit kleurtje. Deze. Dit is bruin. Paramour. Deze vind ik ook heel vet. Een beetje paarsgrijs. En deze. Ik ben het er al af aan het halen. Maar nog even een kleine proof. Dat ik daadwerkelijk een maskertje op heb gedaan. Ik had eerst een zwarte. En deze was een scrub masker. Maar ik ben het er dus al af aan het halen. En hierna ga ik even mijn masker uitwassen van mijn haar. En dan lekker crèmetje erin doen. Nee. God. Ik ben de hele ochtend bezig geweest met mijn website. Voor Cultopal Agency, want die ondergaat een grote rebranding. Hij staat nu ook under construction, maar je kan wel je mailadres invoeren. Zodat je als eerste op de hoogte bent wanneer die live is. Maar goed, daar ben ik nu dus heel druk mee bezig. Nu ga ik eventjes naar de tandarts. Het is voor het eerst dat ik naar deze tandarts ga. Dus ik hoop dat hij goed is, want ik heb hem ook al uitgeschreven bij mijn vorige tandarts. Maar goed, ik denk dat hij op zich wel goed zal zijn. Dus dat eerst. En daarna ga ik door naar een event van Happy Life. En daar word ik eventjes opgehaald. Want het is best wel een eindje lopen naar de uiteindelijke locatie. En dan gezellig daar een beetje socializen. En volgens mij hebben ze een leuke workshop georganiseerd. Dus dat is leuk. En dan, ja, dan is de dag eigenlijk alweer voorbij wanneer ik terug ben. En dan ga ik weer lekker koken. Dus vol dagje, maar wel heel erg leuk. Ik zal jullie eventjes mijn look laten zien. Dit is de look. All vintage. Ik hou van deze broek. Echt love it. Hij heeft van die hele toffe wacht, nou zie ik. Oh, hier. Van die side pockets. Uiteraard doe ik niet deze eronder. Maar even leuke hakjes. Deze top is ook vintage. Met hele leuke details. Ketting. Ook vintage trouwens. Oorbellen. Ook vintage. En zelfs mijn ring is vintage.
Nou ja, het enige wat niet vintage zal zijn is mijn tas. Ja, dus dat. Maar echt love vintage. Ik vind het zo'n leuke look. Je kan op deze broek ook echt alles combineren. En ja, ik heb nu dus gekozen voor print op print. En dan doe ik mijn crème kleurige mantel aan. Love it. I told you. Dit is dus de look. Mijn crème kleurige mantel. En dan met deze haklaarsjes. Wacht. Van Gabor. Mijn Guess tas. En deze heerlijke manteljas. Ik ben er bijna. Althans, dat zegt Google Maps. Ik moet nog 6 minuutjes lopen en dan ben ik er. Ik ben heel erg benieuwd. Ja, zo een update over wat anders. Nou, ik sta op station Sloterdijk. Deze reden kon me even ophalen met de auto. Deze race ook van Happy Life. Omdat het dus een beetje slecht bereikbaar is met OV. Ik zat in de metro en opeens had hij een technische storing blijkbaar en moesten we er allemaal uit. Dus toen moest ik overstappen op de bus en toen was ik ineens een half uur later. Heel irritant. Maar goed, ik heb het gehaald. Nu even wachten op haar en dan kunnen we erheen. Ik hoop dat het droog blijft, want het ziet er echt super grijs en grauw uit. En het is ook een beetje koud. Maar goed, ik heb een lekkere jas aan en ik ben heel erg benieuwd naar het event. Over de beugel. Tonnard die zei dus dat ik eerst een andere beugel nodig heb. Het heet een Mio Brace. Oh, ik word gebeld. Nou, we zijn gearriveerd bij het event. Hier! Mensen moeten weer aan die verschijning voor wennen, maar het idee is er nog. Hetzelfde geldt voor allerlei producten in de keuken, in de badkamer, waar wij gewoon moeten wennen aan het idee dat het anders is. In bijvoorbeeld body soap zit heel vaak plastics. Waarom zit het erin? Omdat het dan zo'n lekker zacht huidje geeft. En het is een heel glad huidje. Wij vinden dat wij lekker gedoucht hebben als je naar de hand zo'n heel glad huidje hebt. Maar eigenlijk hebben we dan gewoon een soort plastic kunstmatig huidje. Ja, dit zijn dus allemaal vitamines, maar dan verwerkt in deze kleine snoepvarianten. Heel gevaarlijk, want het is heel lekker. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Vergeet niet te liken, abonneren, reageren en natuurlijk te delen met iemand waarvan je denkt, die vindt deze video vast ook heel erg leuk. Dankjewel vast. En dan zie ik je in de volgende video weer. Ciao!